hier vlakbij een van de Halligen. En we zien op die Halligen alle hier trapjes huizen. En dat binnen de verschillende terpen hier op het eiland. En dat toch bij denken om wat de Romein Plinius schreeuwde over de Friesen zo'n 2001. Die zei dat volk binnen op heuvels en op kunstmatig opsmitten hechten. En die zei bij heeg water binnen dat skippen nog liep. En daar moest ik aan denken, want dat liedje ik had wel skippen zo op het water. Nou die terpen met die hoezen erop. En zo had het oorspronkelijk in Oost-Friesland ook best bij heeg water. Doet er nog geen dieken weer. En daarom is dat hier zo bijzonder, omdat het hier nog min of te meer zo is. Nou nog altijd. Wir hebben hier op Hoge ca. 10 bis 12 Mal in Jahr Land unter. Das heet Land unter kommt aber nur, wenn alles zusammenpasst. Dus 10 of 12 keer hier, dan staat het onder water hier. En dat kan alleen wanneer er heel speciale omstandigheden binnen heel harde wind. Dan is wel windkracht 10. Het heeg water wezen en westenwind. En bij volle mannen dan is springvloer, dan is het heel nog wat extra heeg. We staan hier bij het rivierke de Lauwers. Dat is een van de grenzen van Oost-Friesland uiteindelijk. Ja, het is Joetendij, de grens van Friesland, uw provincie Friesland en Grijnsland. En dit is er weer de Lauwers, die is eigenlijk al heel lang een grens. Hier wordt al als zodanig neemt in het jaar 802 in de Lex Friesionum, de wet van de Friezen. En dat is zelfs al 1200 jaar in. Alleen het verschil met nou is, doen we het een binnenlands-Frieske grens. Want het gebied aan de andere kant, aan de eerste kant, dat weer ook Fries gebied. En als volgende grens in het eerste van Friesland, dus de uiterste eerste grens, wordt dan neemt de Wezer, de rivier de Wezer. Dus die heeft Duitsland in. En de westkant op worden er ook nog 2 grenswetters neemt. In het vaste plek het Vlie. Dat is dan de westgrens van het centrale gedeelte van Friesland, wat nu uw provincie Friesland is. En dan wordt nog als verdere grens neemt het Sinkval. En dat is een nog net meer bestaand wetterke. Net in heel veel van de stad Brugge aan in Vlaanderen. Op een grens van wat nu Nederland en België is. Dus dat betekent dat heel Holland en Zeeland in die tijd ook nog naar Friesland rekenen waren. En had ze daar ook al je Fries praat? Nou, dat is net zo makkelijk vast te stellen. Nee, het eerste ta wel, omdat we de Wezer waar het Wolfries praat. Dat is wis. Maar die andere kant op is minder wis, maar de rivier Uitij, bij Amsterdam, zeg maar. Noordelijk daarvan is in elk geval Wolfries praat. Zuidelijk daarvan is het minder wis. Wie herhaja Corriet totunavers, aan Webka Rijnsma, onze gameeg, dwaas kus, aan kanlik, al dagenem, zeer dit breef, herast, of ta sias lessa. Dit is een oorkonde, een akte, zeg maar. En op correcte wijze een soort van keepakte. Van Laan internaat, uit het jaar 1390. Een heel, het is maar een heel dit stukje tekst, maar dus wel in het Friesk, in het Oud-Friesk. En we lezen hier dat heer Haaien, de pastoor van Ternaat, en nog een andere inwender van Ternaat een verklaring aanlezen over die verkeer van dat stuk Laan bij Ternaat. En hier zien we het zegel van de pastoor en van die andere man uit Ternaat. Wat het oude Friesk onbelangrijk, het Oud-Friesk, zeggen wij, kunnen we zeggen dat dat net alleen gepraat wordt in de middeleeuwen in Friesland, maar van een bepaald moment ook schreeuwen. En het Fries had zelfs een bloeitijd kent als schreeuwende taal in de tijd ongeveer tussen 1300 en 1500.
We hebben nog een oor mooi bewijsstuk van het feit dat het Fries wel een schoft lang bloeid had als taal. Dat is namelijk het eerste drukte boek in het Fries. Dus ik even zien. Dit is het dan. Dit is net de oorspronkelijke bon vanzelf. Dat wordt in show. Maar dit is de zogenaamde oude druk van het Frieske landjocht. En dit moet printen wezen om 1485 heen. Door wie de boekdrukkunst nog niet eens zo lang bekend. En het is eigenlijk wel heel bijzonder van zo'n lietse taal als het Fries, dat er al zo'n 35 jaar na de uitvinding van de boekdrukkunst al een boek indrukt is. En een van de dingen die we hierin vinden, even zien hoeveel dat we daarvoor wijzen moeten. Ja, dat is hier. Dat binnen de 10 geboren. Wat eens echt beschouwen als een soort van wet. Hè, moest er dus ook in staan. Hier staat, van dat Jaan werd, van de 10 geboren. Dit sint dat Jaan werd, dit binnen de 10 geboren. Israël, dien God is een weer God. Hem skelt toe Kenia. En de sin era, met nene vreemde goden mensia. Israël, dien God skelt toe neen beeldmakia. Van alle da creatura, die bij de hemel vlucht. Die heeft er op de aarde zwerft. En de in de wettera sint. Want ik mine ontank vrek, altijd da fjarda. En de mine tank lanje al totdat jenda. Dit binnen de kerngebieden van het Friesk in de zonde en 8e eeuw. In Noord-Friesland wenden nog geen Friezen. Ja, wanneer binnen je reis Friesen kwamen in Noord-Friesland? Dat is wel wat een apart geval, want ze binnen vanzelf eens wel wat via uit de richting rijken. Ik als men naar de kaart ziet, er is een heel grote afstand tussen. Laten we zeggen, eerst Friesland, het part van Friesland dat het tekst bij dit gebied is, en Noord-Friesland. En hoe kan dat nou? Nou, op grond van verschillende onderzoeken is vastgesteld, is concluderen dat hier sprake wezen moet van emigratie. Uit Friesland, in de brede zin van het woord, dus eigenlijk eerst Friesland, misschien zelfs wel in het bijzonder eerst Friesland wij, hierheen. En we staan hier op het vasteland van Noord-Friesland. En die emigratie hierheen, die maakt plak van haar in 2 wegen. En er zitten eeuwen verschil tussen. En die emigratie hier naar het vasteland, die maakt west om 1100 heen. En oornom wordt dat het de koning van Denemarken west had, die in die tijd die heeft het 6 hier, dat die hier dit gebied graag bevolken had worden. En wat het zelf in die tijd wel vrijwel, misschien haast wel heel veel ontvolken west hier. Misschien ook wel omdat de zee hier zo vaak skeer onder jochten had. Nou, in elk geval om 1100 maart die dus een Friese bevolking kan wezen. Ja, die eilanden die moeten al een periode eerder bevolken west. Vanuit Friesland. Oornom wordt zo'n tijd dat hem dat afspelen had, zo'n de 8e eeuw. Dat is de tijd dat Friesland onderworpen werd door de Franken. De Bonifacius, Willibrord is wat hen in Friesland dwaan weer om het christendom te preken. Dat een part van de heidenske leiders, de elite uit het Friesland van die tijd, dat die door afzet binnen, die woonden net onder de Franken. Die had door in alle gedachten een bekende handelsroute bij de kustlands uit Friesland naar Denemarken te volgen. Daar zitten dus honderden jaren tussen. En dat zou dan ook de verklaring wezen van de grote verschillen die er binnen tussen de Friese dialecten hier van het verste land en de dialecten op eiland. Want die binnen echt groot. Zo groot dat ze een waar ijs haast niet eens verstaan kunnen. Ja, Noord-Friesland is ook het gebied met de meeste talen. Ten eerste is er hier met volk uit Smeuken. Dat is het Mooringer dialect van Resem-Lonham naar Beldeespel. Hier moet hem Rik, is het Verringen. Hier moet hem Ekroki, is het Zuldingen van Zult. Hier Dörni Reket weer, het Halonda van Helgoland. Brug in het Hee, dat is het Sunnejus. Er binnen 9 Noord-Friese dialecten.
En was al hier nog praat? Nou, één is op sterren idee, of eens, maar misschien is al die. Dus er is, dat leidt er net al je bij zijn met al die dialecten. En Peer staan er wat beter voor. Taalgeleden die heb ik bezocht om op grond van die dialecten vast te stellen waar uit Friesland wij zo'n die hierheen emigreerd werden. En over die iedere emigratie, zo'n de 8e eeuw, kennen ze eigenlijk geen uitspraken doen, dus op grond van de dialecten. Omdat het Fries in Friesland zelfs doe ik nou net echt volle dialectverschil hier. Maar het schreeuwen van het Fries gaat het na 1500 hut achteruit. En aan het eind van de eeuw, zo om 1580 is het zelfs de heel mee dienen. Dan wordt er in Friesland alleen nog maar Nederlands schreeuwen. Maar er wordt nog wel Fries gepraat. In Grijsland en in Eerst-Friesland, daar hadden de mensen niet alleen op met het schreeuwen van het Fries, dat is om 1400, maar ook met het praten van het Fries. En Joodendij is het zo dat op het platteland in Eerst-Friesland Eerst-Fries plat praat wordt. Dus plat Duits, maar dan de Eerst-Friese variant. Ja, en is na een beroep voor met visserij. Ja, zeker. Dan moet minder stuur worden knuppeld van. Zo is het. Nou ja, wie wil je hopen dat er nog een beetje aanhoudt met de visserij? Ja, Dat ze nou hier tabbelspiedigheid mag in het watergebied, maar. ja dat is een vleertje. Ja, Ja, vleertje zijn. daarom. Maar- Dat is zijn wat van de bier ook komen kan. Ja. Nee, dat moet een beetje waag, want dat daar ook. Schließlich kan er niet extra stand er onderliegen worden. Dat Nee. is vind ik niet richtig, hè? En daar ben je net op 2 vis geloof. Maar dat is Dat is eigenlijk een een kust, kustje van. ja. Kust. Van Holland binnen Denemarken, maar dat is de Ja. hele kust hier. Ja, we weten net zo vol van het uitsteren van het Friesk. In uw Friesland, in uw provincie Friesland, wordt zelfs Joodendij volop nog Fries praat. Daar is van uitsteren geen sprake. Maar in heel het grote gebied, tussen Lauwers en Wezer, is het Friesk wel uitstoren. Dat is net in één keer, zeggen. Dat had lange tijd worden. In één lied gebied wordt zelfs Joodendij nog Fries praat. Dat zijn de 3 dorpjes van Seelterland. Maar in heel dat grote gebied is het dus wel uitstoren. En spijtig genoeg weten we haast niet van hoe dat gaan is. Alleen nog in ieder geval weten we een detail. En daarvoor binnen we hier in deze kerk van Heppens. En waarom? Wel onbekend is dat de pastoor van dit plakje, mijn naam Meinhard Fokken, naam klinkt ook wel aardig Fries, dat die pastoor hier nog als laatste in dit hele gebied dat we nog binnen, en dat is Jeverland, nog Fries gepreken had. En dat moet west om het midden van de 16e eeuw in. Dus zal ik nog 1550. Bijzonder vind ik zelfs wel dat dit kerkje van Heppens, dit oude kerkje, nou helemaal opslokt is door de huizenmassa's van de grote stad Wilhelmshaven. In de 19e eeuw is hier een belangrijke marinehaven gaan. Daaromheen is de stad Wilhelmshaven ontstaan. En die had die oude dorpjes die lijn opslokt. En Heppens is er één van. War es Ihnen eigentlich bekannt, dass der Pastor Meinhard Fokken hier noch Friesisch gepredigt hat? Ja, das ist als Besonderheit immer weitergegeben worden und es war uns also bekannt. Ja, und interessant finde ich noch hier den Kanzel. Wir lesen dort den Namen Haie Sibbes. Ist rein friesisch, würde ich sagen. Aber Ja. Wer war denn dieser Haie Sibbes? Es war also ein Bauer, der hier die Besiedlung war ja, weil die Eindeichung das ermöglichte, dass also Bauern einen relativen Wohlstand erreicht haben.
Und sie konnten dann, wie gesagt, aus diesem Wohlstand dann auch schon mal so etwas stiften. Ja. Er hat also den Kanzel gestiftet. Er hat dafür bezahlt. Ja. Ja. In een gebiedje van Eerst-Friesland wordt nog Fries praat en dat is Seelteloon. Seelteloon wat jeder koloniseren door de Eerst-Friezen. Doordat het gebied zo isoleren lei, is het Friesk der bestaan bleven. Nood men hem meer bewust is van de taal, komen ouderen op squallen om de taal op de been oer te brengen. Wie balle van dit en dat. Dat is dit hier? Kop. Dat is mijn kop. En wat heb ik hier? Hier. En wat heb ik hier? Toske. Dat is mijn toske. En wat hoort met mijn toske? Ite. En biete. Au biete. Wat heb je nog? Wat dit hier? Irme. En wat is dit? Vingeren. Vingeren. Woorden als tosken, bieten, eten, Ist auch moelen. so. Ja? Dat is al hier gelijk. Ach so. Also ich habe das vom Westfriesland auch noch nicht gehört. Nee, gar nicht. Kenne ich nichts von. Wussten Sie vorher, dass es Friesisch war? Nee. Nee, Saterländisch war Ja, das. Saterländisch, Ja. aber ist das Ja, auch nee, Friesisch? Ja, das Friesisch war ist das, Friesisch, ne? Aber für uns war das damals immer Saterländisch. Uns war das da Saterländisch, kein ja. Friesisch, ne? Das wussten Sie nicht, dass es Friesisch war? Nee, das wussten wir nicht. Het is zo dat overal in de Friese landen hege stormvloeden een soort landverlies opleveren hebben. En dat zorgen we bij de Zuiderzee, dat zorgen we Lauwerzee, ook wel wat. De Dollard is een goed voorbeeld. En dan meer in het eerste jaar ook de Jadeboezen, vooral ook de Jadeboezen. Die had hier een heel groot godslijn in het oude Friese gebied met de naam Rjöstringen. En Rjöstringen is een kerngebied van het Oud-Friesk, van de Oud-Frieske taal. We hebben hier ook rjochtsteksten krijgt u dit gebied. En hier had de zee dus een hele grote land voortslijn. Daar ben ik heel wat dorpen ondergaan. En dat had het Friesk hier een heel soort skeer in. Hoe groot had Friesland eens wist? Nou, Friesland had heel groot best. Heel groot. De eerste grens van Friesland staat in Lex Friesionum uit het jaar 802. Dat is de rivier de Wezer. De rivier de Wezer is een van de machtigste rivieren in het noorden van Duitsland. Wel is het zo dat er in de middeleeuwen een kolonisatie was had nog oer de Wezer heen van Friesen. Er lezen twee gebiedjes die door Friese koloniseren west hadden. Het ene is het land Worsten en het andere is het land Wurden. So, Herr Osterndorf, Wursten, das Land Wursten ist das Land der Wurden eigentlich, nicht? Ja. Und was für ein Wurt ist das hier vor Das uns? ist die alte Dorfwort Barwart. Barwart. Ja. Was es genau heute bedeutet, weiß ich auch nicht. Aber es gibt ja viele Wurden hier. Die alte Linie war Weddewaden, Dingen, Barwart, Fallwart, Ja. Vettersenwierde. Ah, Vettersenwierde ist bekannt. Vettersenwierde ist bekannt durch die großen Ausgrabungen durch Professor Hanagel aus Wilhelmshaven. Ja. Dort hat man völlig neue Erkenntnisse wieder gewonnen, aufgrund der Siedlungsform und das, was dort betrieben worden ist. Und dieser Wort Barwart war niemals bebaut? Doch. Die Barwart war auch bebaut. Das letzte Haus, ist hier ein Hof gewesen, der hieß von Geldern. Das war ein Bauer, der ist abgebrannt. In den 20er Jahren. Ja. De Woerstfriezen praat al enkele eeuwen geen Friesk meer. In 1750 moeten de laatste woorden vallen wezen. Das ist authentisch bewiesen, dass auch der Sippenälteste bei einer Leichenrede die Nachrede hielt in Friesisch. Und die Pastoren, die hier waren, waren ja nicht immer unbedingt Friesen, aber es wurde verlangt, dass sie zumindest Plattdeutsch oder Friesisch sprechen mussten, wenn sie hier ordiniert wurden. Was ist noch Friesisch?
die Namen der Menschen, Boke, Bulke, Tjaak, Freak, Siade, was haben wir noch für Namen? Mädchennamen, Gesche, Imme, Elske, Take, Bolke, Boke, nee, das habe ich schon gesagt. Was haben wir noch für Namen? Frauke, das sind ja alles friesischen Ursprungs. Eide, Eibe, das sind alles Namen friesischen Ursprungs. Und die werden auch heute noch, gibt es noch Menschen und auch noch die neue Geborene bekommen die Namen noch. Hier sind noch viele Wörter, die wohl aus dem Friesischen stammen und auch noch sind. Da sagt man zum Beispiel, zu einem Graben ist ein Toch, ein Zuggraben. Nicht? Ist ein Toch. Een tocht. Ein Toch, ja. Ja. Es gibt auch noch mehrere. Es gibt die Schuftit zum Beispiel. Die Arbeitszeit sagt man in den Niederlanden auch. Schoftje. So, Schoftje, ja. Nicht? Das sind Ähnlichkeiten. Und Ähnlichkeiten finde ich eben auch in den Ortsnamen. Sind in fast allen Friesländern finden Sie alle die Namen höchstens durch 1 oder 2 Buchstaben, dass sie anders sind. Aber das muss wohl sinngemäß das Gleiche gewesen sein, weil ja früher in der Rechtschreibung war man ja sehr großzügig. We kunnen wel zeggen, de geschiedenis van Noord-Friesland is een geschiedenis van oorstromingen. En de meest dramatische oorstroming had geweest in het jaar 1634. Toen is het heel raar gaan. Wat weer namelijk het geval, er was hier een heel groot eiland en dat heet Strand, zullen we nou zeggen. En dat was eens het middelpunt in die tijd van Noord-Friesland en ook van de Noord-Friese taal. Nou, en kijk, dat eiland is in 1634 eens heel nauw eronder stroept bij een verschrikkelijke storm. En toen is het echt heel raar hier. Van de bevolking is nou, zo'n 3/4 partout om het leven gegaan. Er zijn zo'n 2000 oerlevenden. En die wonen eigenlijk niet eens meer waarom, nee, de restanten van wat er nog oer was. En ze zijn door de oerheid van die tijd gedwongen om hier weer heen te gaan en om het weer in te dikken. Het was een eiland, bestaat haast heel uit klei. En starten gaan ze weer na 1634 steken inpolderen. En ze hebben er 2 eilanden ontstaan, Noordstrand, dat we nu binnen, en Pelworm. En Noordstrand is onderwijls toch 2 dam met het vasteland verbonden. Dus daarom zullen we nou skiereiland nemen kennen. Bij Eb binnen in het waad nog de resten te zien van het loon dat in de zee verdween. Voor het Noord-Fries kunnen we zeggen, had dit een hele grote klap geweest. Een klap dat misschien moeten we zeggen nooit echt doorheen gekomen is. Want na 1634 doen we deze eiland in één, tenminste wat er dan van oerbleun is. Nou, die 2 eilanden die er uiteindelijk weer inpolderen binnen, die gaan na die tijd nooit weer Friestalig geweest. In Noord-Friesland binnen verschillende eilanden in het begin van deze eeuw met een dam aan de verste wal verbonden. Als verdiegening in het wetter, maar ook voor het verkeer. Hoe de Hindenburgdam naar Silt rent nou deze spoorverbinding. En in jedertijden kon je met deze lorry naar Hallig-Oland. Ich bin der alte Aeolus. Euch Friesen wird noch oft ein Gruß in Sturm und Drang aus meinem Reiche. Drum rat ich euch, pflegt eure Deiche. Er is in alle Frieslanden een soort landverlenging door stormvloer. Maar vanzelfs is er ook overal een hele grote inpolderen. En dat is ook het geval hier in het land Worsten dat we nog binnen.
En hier in het land Woersten hebben ze een mooi beeld opgebracht. Als ere aan al die lui die het altijd zo boden hebben om de dieken in stand te houden. En om nieuwe dieken weer op te smitten. Mooi beeld, maar zijn we stiet die Bob op het dik. En dicht bij het doorroem. Toch haast een beetje tanken, al is dat een beetje minder indrukwekkend, dacht ik dat beeld bij Zwarte Wana in Oost-Friesland. Op Zwarte Wana staat het beeld voor de sliekwerker. Want in de 60er jaren werd er nog loon aanwon. Maar inpolderen zullen net meer worden. Het Boetendieksloon komt weer voor eb en vloer te lezen. En zo is het in de oren Friesland ek. De laatste inpoldering in Noord-Friesland werd neemt naar Haukehaaien. En dat is dan wel wat een bijzondere naam. Want er binnen hier een hele grote polders, inpoldering in Noord-Friesland. 400. Maar dit is ijs, trouwens in naam een heel bijzonder neer. Eerst misschien wat door het woordje koog, want dat is het woord dat ze hier gebruiken voor polder. En dat is een woord dat we in Oost-Friesland ook kennen. Maar dan als keeg. De kegen, zeggen ze wel. Hij betekent dat Boetendieksloon. Maar hier in Noord-Friesland had het begrip koog. Het komt trouwens ook in Holland van, koog aan de Zaan. Hetzelfde woord koog. Hier betekent dat polder. Haukehaaien is een naam die net alleen heel Fries klinkt, ook in uw eren, maar dit voor de Noord-Friesen een heel speciale betekenis had. Haukehaaien is de haatfiguur uit De Schimmelreiter. Een novelle, net schreeuwen in het Noord-Fries, maar in het Duits. Maar was schreeuwen toch een man die afkomstig is uit dit gebied, Theodor Storm. Heel bekend boek uit de Duitse literatuur, maar dat net alleen. Het is een beetje, het is haast uitgeroepen tot het nationale epos van de Noord-Friesen. Het gaat dan ook over de strijd en het wetter. En die had heel belangrijk geweest hier in Noord-Friesland. En Haukehaaien is diekgraaf. En dat is een diekgraaf die een beter soort diek heeft. Die het eindtijd vooruit weer. En het is een heel dramatisch boek. Het komt er op de plaats. Dan smiet hij bij zijn schimmel in een gat in een oud dik. Die het mij eigenlijk zijn schuld in zware storm trobberutsen is. Heel dramatisch alweer. Maar dat verhaal dat is net alleen in Noord-Friesland heel bekend. Maar hij is haast oorlog op een vrouw de Duits lezen wordt. Maar voor de Noord-Friesen is dat dus heel belangrijk. Dat die naam hier verslijn is. En verbonden is aan een van de allerlaatste inpoldering die hier plakvoen had. Zo'n 1960 in had dat west. Bij de Haukehaaien-koog gaat het om een modern soort polder. Het was net de bedoeling om longen aan te winnen, maar om meer capaciteit voor het opslaan van wetter te creëren. In de vorige eeuw werd er uit Oost-Friesland contact zocht met de Noord-Friesen. Onder invloed van de romantiek kregen men meer belangstelling voor dit gebied. West-Friesland wie toch altijd de grote broer van Noord-Friesland. Daar wie meer mensen, daar wie meer geld. Dus, en ze hinder ook wel belang bij. Het zeilschip van 1844 hier er belang bij dat het Friesland net zoiets wie als in West-Friesland, maar dat het toch het grote Friesland wie. Dat eerst Friesland en vooral Noord-Friesland, want daar praten ze de taal nog, dat die er ook bij hadden. Als we dan zo'n 1900 heen binnen, er is een beetje een Friese beweging dan op gang komt en die begint wat om hem heen te zien. En dat geldt vooral voor West-Friesland. En Pieter de Klerk, een heel rijke fabrikant uit Holland, die in Van Waarden hem de wijn zet hier, een prachtige grote villa dat zet had. En die mij zijn geld de Friese beweging bevorderen. En vooral de strijd voor het Fries in het onderwijs. Die begon de contacten met Noord-Friesland te bevorderen. En die had er ook voor zorgen dat Pieter Sepma, een jonge Pieter Sepma in die jaren nog, later een heel bekend Friesist, dat die Pieter Sepma hierheen gestuurd werd. Die had hier 2 keer geweest, 1908 en 1914 meen ik.
En ik vind het qua compositie enzovoort en alleen al vind ik dat een prachtige foto. En dat is gewoon romantiek, zo kan het zeggen willen. Het is een steun voor u om de contacten te hebben en te houden. En die binnen nou dus organiseren in de Frieskerieën. Maar er binnen ook andere contacten hier zit weer. En op verschillende niveaus. En de Frieslandreizen van Graustra toen, die komen ook hier elke keer. En dat is echt nog een beetje romantiek als ik het deze bij. Maar goed, voor u is het belangrijk, maar ik denk toch echt een wat voor de Westerlauwersfriesen, nog steeds.